Hoi, ik ben Nienke Laverman en ik heb het lied 6 uur thuiskreun voor de opening van Culturele Haardstad. En Jimke met hem klas meidwaan om die opening toch een hele eigen versie te maken, die je hem dan op 26 januari om 12 uur stipt op Facebook zetten. En er is een prachtige toolkit ontwikkelen om je hem daarbij op weg te helpen. Op 8 november is er een inspiratiedag, werd vanuit verschillende disciplines aan de slag gaan wordt met dit lied. Dus via doen, zang, film. En je bent dan om 11 uur welkom in de fabriek in Ljout. Daarnaast is er op 15 november een impulsdag. Een middag dat elke nie die met muziekonderwijs spier is, welkom is. Met sprekers, dealsessies, workshops en wat je ik werd ontwerp kennen met het 2018 lied. En ik hoop natuurlijk dat je hem al je mooi doet.